Goeie. Hij druk? Nou, ik ben bezig, hè? Ja. Bezigheidstherapie. Vind je het goed dat we een bijsjuggen? Ja, ik ben wel bezig met onderhoud altijd. Dus ik ben wel wat een natuurman. Ja, dan is dit vind ik dat wel een mooi plekje hier. Dit is hier een soort bekend van jou. Nou, ja, ik ken wel aardig mensen die ik persoonlijk wel ken. Ja. Mijn ouders lezen hier rekken, maar ik niet als soort, van mijn leeftijd al. Hè. En zelf nog jongeren. Ja, dat is wat minder mooi, maar ja, het gebeurt op een gegeven moment. Hè. Maar dan zul je dus geregeld even bij Hoytemem. Ja, die vijf zijn onder in mijn hollen heen. Ja. Hier is mijn Hoytemem. Dus hij is in zo'n jaar overleden. En die met mij 2000. Dus die had mijn liefste een goede 2 jaar lang geleefd. Dus, ja. Dus hij is altijd heel actief bezig. Altijd nou ja. Ik wat in de natuur bezig werden en heel sportief. En ik denk, nou, die man die wordt wel 100 jaar, maar iets onderdeel in zijn lichaam en dat functioneert niet meer en dan is het weer gebeurd. Dat is wel heel jammer. Ik net verwachten. Maar goed. Liek je wat op je huid? Jawel, een hele hoop. Ja, hetzelfde karakter zo ongeveer. Dat, ja, als ik ergens kom, dan zeggen ze ja, dat is dingen verniepen. Dus, mooi dat, of niet? ja, schitterend. Dat vind ik heel mooi. Ja. Ja, dat doet je goed. Dus, ja, ik heb een hele goede baan uit mij gezegd. Ik wil met mij meer, maar het weer tot roos. Maar goed, dat wordt al gelinkt bij. Ja, dus die heeft wel enorm mist. Wat zijn die ook? Je mist je huid is wel. Ja, in het begin, ja, dan moest eerst wel even, ja, die heeft wel moeite mee. Ja. Dus, maar goed, er komt een gewenning en dan kregen we, dat moet weer een plakje. Dus, nee, ik had er nog wel vrede mee, maar in het begin heb ik wel een beetje moeite mee. Dus, ja, zeg je dat? Ja. Zij is het leven. Wie krijg jij een beurt? Nou, we dat maar in de gaten houden.